belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Access Journaal, vers van de pers. Aruba, Bonaire en Curaçao hebben dinsdag nieuwe records bereikt voor wat betreft de registratie van coronabesmettingen op één dag. Op Aruba werden 1028 besmettingen geregistreerd, op Curaçao 732 en op Bonaire 359. Op alle drie de eilanden zijn in de afgelopen dagen door de lokale overheden strengere coronamaatregelen getroffen. Maar als gevolg van de stijgende cijfers neemt de druk op de zorgsector op de eilanden toe. Minister van Gezondheid Dorothy Peters-Janga heeft gisteren laten weten dat ze besmet is geraakt met het COVID-virus. Dat weet ze sinds 31 december vorig jaar. Peters-Janga zit momenteel in isolatie en laat weten dat haar gezondheid stabiel is en dat ze herstellende is. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comigo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini a bo. Minister-president Gilma Pik-Pisas heeft in een brief aan de voorzitter van het parlement van Curaçao laten weten dat Curaçao financieel gezien op de goede weg is. Voor het eerste kwartaal voor 2022 hebben we zeker geen nieuwe liquiditeitssteun meer nodig, aldus Pisas. Curaçao heeft tot nu toe 7 tranches van liquiditeitssteun gehad. De laatste was eind vorig jaar en betrof 76 miljoen gulden. Minister van Financiën Javier Silvania heeft gereageerd op kritiek van onder meer het bedrijfsleven en de vakbondswereld op zijn huidige beleid als minister van Financiën. Volgens Silvania zit Curaçao momenteel in een crisis en dat vergt nu eenmaal een ander beleid dan in de normale situatie. Daarnaast laat Silvania weten dat Curaçao sowieso in de afgelopen jaren niet altijd het juiste financiële beleid heeft gevolgd. Hij is ervan overtuigd dat hij bezig is op de juiste weg en hoopt op vertrouwen vanuit het bedrijfsleven en de vakbondswereld. Een opmerkelijke situatie gisteravond toen een man de politie belde omdat hij was beschoten in zijn auto. Volgens de man waren er 2 mensen achter hem aangereden en die hadden gericht op zijn auto geschoten. De man raakte niet gewond, belde de politie en liet weten dat hij weet wie de mannen zijn en dat er waarschijnlijk een ruzie over een vrouw aan de schietpartij ten grondslag ligt. De politie onderzoekt de zaak. Nederland werkt aan een nieuwe regering en de nieuwe beoogde staatssecretaris van Koninkrijksrelaties heet Alexandra van Huffelen. Ze krijgt een portefeuille Koninkrijksrelaties en digitalisering. Gisteren had ze erover een gesprek met formateur Mark Rutte. Na afloop zei ze tegen de Nederlandse pers
dat de post Koninkrijksrelaties en Digitalisering een hele mooie post is, maar voor haar is het nog een nieuw beleidsterrein. Ze moet eerst nog wat huiswerk doen voordat ze zich daadwerkelijk over de inhoud kan uitspreken. De Amerikaanse voetbalclub Columbus Crew heeft laten weten dat ze nog 2 jaar verder willen gaan met Eloy Room. De keeper van Columbus Crew is ook keeper van het Curaçaose voetbalelftal. Columbus Crew is blij met Eloy Room en wil met hem samen blijven werken tot in ieder geval 2023. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers.